Het waaide het haast een hele storm. Nou, gewoon een hudde wien. En dat alles maar, nog eerst een vage zinnen. En een temperatuur die vrij leeg weer. Dus wetterkoud waar. En het wetter moest van de middag dan vooral nog komen. Wel, joen en vannacht. Joen misschien nog een beetje ruim, maar het stelt net vol meer voor. En dan vannacht een paar opklarings. Vannacht misschien nog een licht buiken, maar daar blijft het dan niet bij. En een temperatuur tussen de 4 en de 6 graden. De wind komt uit zuidelijke richting waaien en die is matig en vrij krachtig. Die houdt hem wat meer dal. En dan morgen. Het wordt een dag maar een aantal buien. Bewolking, hier en daar wat zinnen. Maar we net denken dat het een prottenzin is. De bewolking had oerhoorn. En soms binnen het pittige buien in het watergebied misschien zelfs maar een slag tonger. En de temperaturen morgen zijn 12 of 13 graden. Over 12 graden op de eiland, 13 graden op het verste loon. En dan binnen dat gewone temperaturen voor deze tijd van het jaar. De wind nog altijd in het zuidelijke richting waai en die is matig en krachtig. Zeggen we dan naar de orendagen, dan komen we natuurlijk toonzits in. Maar het meest bewolkt waar, een beetje rein. Hoe ik wel flinke droege perioden en zo'n 13 of 14 graden. Zo'n 13 graden op vrijdag sneeuw, dan komt de zinnen er wat meer bij. Maar is het wat buiig en soms binnen daar nog pittige buien bij. Het zal duidelijk wezen een wisselvallig waartype, wat voorlopig ik nog wel even terugzet. En het sneeuw, hoe een enkele bui of een buiken mag zitten, dan toch wel meer droeg. We maken morgen maar weer even in het waarschuwen.